Hey, het is ik en het is 40 graden buiten. Of meer. Ja. Hier ben ook, dus als je lawaai hoort, het is de ventilator en ik ben niet naakt. Mijn haar zit nog in een leuk mutsje. Ik ga dat zometeen uitdoen en zo. Maar jullie wouden dat ik nog een keer ging vloggen, like the good old days. Allee, als we ze wel goed kunnen noemen. Dus ik dacht, ik ga dat nog een keer doen. Maar jullie wouden een beetje van alles. Zo live updates, Gentse feesten, een dag van mijn leven, mijn familie nog een keer zien, dit, dat. Dus vandaag is zo'n dag dat dat allemaal gebeurt. Dus dacht ik, vandaag is de dag. Het is nog niet een normale dag uit mijn leven. Het is niet mijn standaard routinedag. Dus ik heb vandaag vrij af. Het is denk ik 2 weken geleden dat ik echt nog een keer een deftige dag vrij af had. Want ik heb veel moeten extra werken. Met dat het grote vakantie is. De meeste mensen hebben dan vakantie. Mensen in de retail gaan mij snappen. Verlof in een grote vakantie? Didn't think so, honey. Maar kijk, ja, ik ga in september op verlof. Ik ga eerst iets aan mijn haar doen, want ik heb mij net gedoucht. Dat is mijn shampoo. Je kunt dat kopen op kapperskorting. Ik ga het juiste linkje, ik ga het in de beschrijving zetten of ik ga het vergeten. Moet er mij maar aan herinneren of zo. En dat is dan de conditioner dat ik gebruik. Dat zijn flessen van bijna een liter. Dat is van 150 liter. En ik heb vooral die flessen iets van 66 euro betaald. Ik weet niet. Dus ja, het linkje staat hieronder. Maar dat is veel beter voor je haar. Want alles dat je zo in kruidvat en zo koopt, zet er wel op van dat is goed en dat is goed voor dat, dit, dat. Maar er zitten echt schadelijke stoffen voor je haar. Dus doe het niet. Ik heb strohaar gehad. Ik ben zo dom geweest voor mijn haar wit, grijs, paars te kleuren. Dus ja, nu is het weer bruin. Gaan het ze zien. Allee, weer bruin. Het is nu bruin. En ben van plan het gewoon weer af te knippen. Because we gotta love de labiele haarclub. Yay! Ah ja, het is trouwens niet zomaar een grappig mutsje dat ik aan heb. Dat is een bijhandig mutsje van de Primark. Er zit hier zo'n knoopvlek. En je kunt er zo dat koorken aanhangen. En hoep, dat is echt gewoon voor je haar in te steken. Dus dat is bijhandig. Dat is misschien 2 euro of zo. Ik weet niet. Primark prijzen, ja. You know the drill. Hoe ziet mijn dag er dan vandaag uit? Want ja, kijk, het is dus geen video met labiele poppetjes die mijn kanaal overnemen. Nee. Mijn YouTube is niet overgenomen door Sims. I'm still here. Zoals dat jullie weten is mijn leven enorm veranderd. Om dat allemaal te vertellen is dat natuurlijk een beetje veel. Maar ik ga jullie zoveel mogelijk kort proberen uit te leggen. Dus wat is er gebeurd? Ik was Kortrijk kotsbeu. Kortrijk was mij kotsbeu. Dus was best voor iedereen dat ik daar wegging. Ik had een mooie kans voor in Gent te komen werken. Ik had dat al gedaan en ondertussen. Kijk, ja, ik dacht ik ga bij mijn vriend blijven. Want die verblijft hier in Gent. Dus wij wonen soort van samen, nog niet super officieel. Het is niet dat we al echt zelf iets gekocht hebben. Ik ga er niet te veel details over geven, want zoals dat jullie misschien al weten jullie dat ik niet zo graag meer veel van mijn informatie online gooi. Dat is veel beter voor de relatie. En kijk, nu zijn we al 2 jaar en een half gelukkig samen. Nog altijd. Alles gaat perfect. Ik had het voor mezelf doen, weet je. Dat is veel leuker, dat is veel specialer. Je moet dat echt ook doen. Als je een relatie hebt, houd voor jezelf. Dat is veel leuker. Nu, je mag soms wel een keer iets delen. Nee, maar niet dat je echt zo... het is zo van die mensen die bijna veel delen, zo voor aan het internet te bewijzen dat ze gelukkig zijn. Honey, we know you're not. Dus ja. Ik weet niet als dit weer verantwoord is om te vloggen. Maar kijk, Bo heeft er weer de beste dag uitgekozen. Een dag dat ik kies voor uw vlog comeback te maken. Is natuurlijk de warmste dag van het jaar. Maar we wisten al langer dat je dom werd, hè. Dus kijk, voilà. Mijn mama en ik zijn nog altijd beste vriendinnen. Dus het is dat ik zoiets ga doen. Ik heb nu mijn valies hier gepakt. Even niet naar huis bijna kunnen gaan. Omdat het altijd zo druk is met mijn werk en zo. En mijn mama snapt dat. Dus dat verandert niet echt iets aan onze band. Integendeel, het is nog leuker als we elkaar terugzien. Zeker mijn broer en mijn zus. Dat is echt de max. Er moest een dag van komen dat ik uit huis ging halen. En dat is nu echt al zo goed wennen. Want als ik dan echt ga verhuizen, gaat dat al minder hard zijn. Omdat ze het nu al wat gewend zijn. En mijn mama heeft trouwens gezegd dat ze eindelijk klaar is voor de grote smeermama Q&A. Dus die komt er zeker aan. Daar kan ze nu niet meer van onderuit. Het is trouwens veel te warm voor make-up. Dus ik ga het gewoon houden bij huidverzorging. En misschien een beetje mascara. Deze toiletstak. Ik heb hem al bijna 3 jaar of zo. Die is er nog altijd zo mooi uit. Oh my god, dat is zo blij. Dus, wat is Rains? Voor de mensen die het niet kennen. Dat zijn dus niet gewoon regenjassen. Nee. Rains is dus voor meer dan de helft gerecycleerd. En dat is zodanig dicht op elkaar gedrukt dat er niks meer van regen of wind door kan. Dus dat is volledig regen en winddicht. Je moet daar zelfs nooit coatingspray op doen. Dan mag in de wasmachine al wel best op 30 graden centrifuge afzetten. Maar dan mag zeker in de wasmachine. Kan geen kwaad. Nadien moet je daar nooit meer coatingspray op doen. We hebben bijna veel kleren, bijna veel modellen. Het is nu donderdag. Morgen launcht onze nieuwe collectie. Onze winter- en herfstcollectie, maar tegen dat die vlog online gaat staan, zal de zomercollectie van volgend jaar al gelanceerd. Nee, dat is niet waar. Maar bon, dus ja.
je weet dat die er is. Je hebt 2 jaar garantie op al onze producten. In feite moet je het niet in de wasmachine steken. Want alles krijg je er echt, allee, behalve stilo of zo, maar ik krijg er echt alles op met water en een doekje. Het is echt ziek goed materiaal. Super leuke winkels. En echt de leukste job van mijn leven. Want je hoort met hoeveel passie dat ik dat vertel. Of misschien nu niet omdat ik mijn crème aan het doen ben. Ik hou ervan dat ik het mag uitleggen aan klanten gewoon. Dat is super leuk. En dus sta ik nu in 2 winkels. In Gent en in Antwerpen. De enige 2 winkels in België. Ik werk eigenlijk 4 dagen in de week maar. Omdat 5 te stresserend is. Dat houdt niet met al de rest dat ik nog doe. Dus werk ik gewoon de maandag en de dinsdag in Gent. De woensdag en de zaterdag in Antwerpen. In Antwerpen is dat trouwens in de Kammenstraat. Dus nog altijd een keer een goede dag komen. Ik vind het altijd plezant. En in Gent is het gewoon in de Walpoortstraat. Dat is aan de vooruit naar beneden. Maar dus ik doe mijn werk super graag. En dan ben ik echt nog rood. What the fuck. Ga ik zo naar buiten. Maar het is veel te warm om make-up te draaien. Ik heb echt mijn gezicht niet plamuren als fucking 42 graden is buiten. Ze zijn zot. Hier, kijk maar naar mijn bezweet gezicht. Which highlight is dit? Oh, it's just sweat girl. Ik ben nu klaar. Ik ga nu vertrekken. En oh, ik ben blij dat ik ze ga terugzien. Mijn broer en zus ook. Ze zijn bijna veel gegroeid. Ik ben eigenlijk ook heel stom dat ik mij zo'n fucking zware valies in 40 graden ga vloggen. Ik denk dat ik echt toch dagelijks een uur wandel of fiets. En dat is een heel zware deur. I survived it. Oké, ja. Misschien ben vergeten dat ik op straat moet vloggen. Nu, ik heb dat nooit echt gedaan. Omdat ik dat altijd awkward vond. Maar kijk, het is 2019. We gaan ervoor. Oh my god. Ik smelt me dood. Het is bijna warm. Het is echt check hoe warm. Ik ben nog altijd zo wit. Want het is gewoon te warm voor buiten te komen. Ik reflecteer gewoon in het donker. Zo wit ben ik. Het is echt... En het ding is ook, als ik nu even buiten loop, ben ik rood en morgen ben ik gewoon weer fucking wit. Ik kan niet bruin, ik krijg direct plekken en we moeten ons insmeren. Ik heb ook een beetje problemen met mijn maag de laatste tijd. En met de warmte verbetert dat er ook niet op. Daarom dat ik ook zoveel vermagerd ben. Dus het is totaal niet mijn bedoeling. Dus ga alsjeblieft niet dieettips vragen. It hurts, want ik wou niet vermageren. En er is net een tram vertrokken. Oh my god. Ik heb goed nieuws, ik heb niks van vertraging. Volgende keer. Wauw, oké, dus ik ga nu een flesje water kopen. En ik denk dat mijn portefeuille vergeet, maar ik zie hem bij de zin. Dus ik ga mezelf ook prostitueren voor een flesje water. Of kan dan een keer beter moeten zijn. Het was een grapje. Oh my god, heeft iemand gehoord. Ik heb water kunnen fixen. Yes, what the fuck. Safari zoomt. Oké, ik had blijkbaar gisteren, toen ik het niet meer wist, alles los in mijn handtas gestoken. Dus mijn bank had dat zo echt mee. Ik heb 5 cent korting gekregen op mijn fles water. Oh. Oké, en so a bunch of idiots. Deze wagon is fucking leeg. Ze zaten letterlijk in mekaars nek te springen voor als eerst op die trein te zitten voor plaats te hebben. Nu zitten ze daar al op elkaar plaats. Ik heb hier een hele wagon voor mezelf, omdat ik nog ben doorgewandeld. Dus echt, mensen, jullie zijn fucking dom. Echt zo aan die deur staan wachten. Of dat er een houtklomp op de trein ligt. Echt zo, haast u maar, hé. Laat de mensen niet vooral eerst afstappen. Mee springt er maar op, zodat je houtklomp vindt dat de trein verstopt zit, hé. Mensen in stations, it's the worst. En dat is zo raar, die staan gewoon heel de tijd op hun plaats. Dan komt de trein aan, maar het duurt nog super lang tegen dat er is. Mensen echt zo heel naar de zijkant te lopen. Ze wandelen mee met die trein, maar de trein gaat stoppen op het perron. Die gaat niet zo wat verder dan het perron stoppen. Dus ze mogen perfect blijven staan of zo. De trein gaat niet wegrijden zonder u ook. Oh, dan komt de trein, wil je afstappen, staan ze er echt zo. Kan je dat zo, als je zo kooivissen eten gaat geven, zo, dat ze daar al met haar mond zo open staan. Zo lijken de mensen die aan het perron staan te wachten op de trein. Die deur gaat open, ze staan daar echt al klaar voor u te bespringen, voor als eerst op die trein te zitten. Ik weet niet wat ze beloofd zijn op de trein hoor, maar you're not gonna get it. Me and all my friends, hey! Er is hier geen kiss and ride zone in Kortrijk, dus ik weet niet waar ik precies moet staan. Dus ik heb me hier dicht bij een soort van parking gezet en letterlijk de enige vierkante meter schaduw dat ik heb, maar oké. Ja, ik was dus al heel in shock van dat je ziet, er zitten hier geen 2 luidruchtige kinderen in de auto. Wat is er dus gebeurd? We hebben dus 2 vervangauto's blijkbaar. En dus mama en de kids zijn thuis, dus ik nu ook onderweg naar huis. Voilà, ik ben ondertussen eindelijk thuis. Ja Lona, ik vlog terug. Ik maak terug filmpjes. Ze zit hier met haar mond open te kijken. Ik heb iets te vertellen. Iedereen heeft jou gemist. Hoe is het met jou? Hoe is uw vakantie tot nu toe? Leuk. Leuk. En kun je een keer recht zetten? Ja. En kun je iets meer vertellen over uw vakantie? Dat we 2 dagen naar de park zijn geweest. En? Dat je scheet hebt gedaan? Nee? Is het hij? Nee? Oh, dan stink je gewoon. Dat is niet waar. Hoe is het op je school? Goed. Wat hoeveelste mag je nu? Derde. Derde, als je iets zitten. Een leuke vriend.
Volgens mij sprak hij net de waarheid. Nee. Ja, oké. Dus Lona heeft nieuwe vrienden nodig als er iemand haar vriend wil zijn. Ik heb wel vriendinnen. En vrienden. Maar vrienden en vriendinnen is hetzelfde. Ja. Willen jullie binnenkort nog een keer zoal vragen oplossen? Oplossen. Beantwoorden of niet? Ja. Ja? Oké, Maar iedereen vraagt dat je nog een video gaat maken. Oh, waar? Op school nog. Op school! Wauw! Nice, ik heb nog aandacht. Allee, dat ik echt helemaal in een grot zat. Ik moest zwijgen van mama, want ze is naar haar favoriete serie aan het kijken. En ze doet teken dat ik mijn mond moet houden. Mama, het is Disney Channel. Ze zenden dat 20 keer op een dag uit. Ik zal zwijgen. Oké, we zijn ondertussen al een paar uur thuis. En we hebben eigenlijk beslist wat we met onze dag gaan doen. We hebben hier heel zitten denken. Zolang Lena iedereen We gaan naar het zwembad, maar ik weet niet hoe het noemt. Dus. Het zwembad heet Janine. Vertel ik er iets over u? Hoe is het nog met jou? Goed. Hoe was uw vakantie? Heel goed. Heel goed. Niet rood goed, maar heel goed. Ja. Heb je nog iets meer te vertellen? Nee. Dus het kwam erop neer dat mama absoluut niet buiten wou. Dus wat zijn de opties aan shoppingcenters? Maar wegens gebrek aan tijd vonden we niet aan shoppingcenter ook kon naartoe gaan. Dus ik wil gaan zwemmen. Maar het zwembad van Waregem is ook te klein. Dus ik zeg, we gaan naar de Rozenbroek in Gent. Dus we gaan naar de Rozenbroek in Gent. En iedereen is super hyped. Zoals dat je hoort. Oké, we zijn aangekomen aan de Rozenbroek en zo te horen gaan we al niet meer gaan. Hier krijg ik dus skit en 6 kleuren van. Je moet dat een keer bezien. Mijn moeder ziet er ook wel heel gedemotiveerd uit. Oké, en nu komt best van al. Dus we mogen nu zelfs niet meer binnen. We mogen zelfs niet staan wachten. Binnen 2 uur is er weer plaats, zegt ze mij. Kijk, zijn dat sowieso van die dikke kinders te pissen in het zwembad? Ik bedoel, pist in uw eigen bad thuis, al laten mensen niet van het zwembad. Maar kijk, oké. Dus omdat we niet binnen mochten in de Rozenbroek, zijn we nu naar Doc Noord geweest. Omdat we hier iets anders te drinken, maar we waren hier aan het wandelen. En we zagen dat er hier een kinderspeeltuin was. Dus mijn broer en zus zijn daar nu gewoon andere kindjes aan het amputeren. En wij zitten hier te drinken en ik ben al de hele dag water aan het drinken. Omdat ik letterlijk niks anders binnenkreeg met dat weer. Dat is fucking normaal. Ik word ook aangeraden, drinkt veel water. En mama en ik zijn naar een Action geweest. En ik had alleen maar muggenzalf nodig. Het zat niet eens muggenzalf. Maar ik heb eigenlijk veel meer mee. Ik heb super veel mee. Dus ik kan dat straks een keer tonen. Moet jullie trouwens één iets tonen hier dat wel grappig is. Ze hebben hier zo een airhockeytafel. En dat is zo fake South Park dat erop staat. Mijn koppige mama heeft een hele zak Toblerone gekocht. Ik zei, moet dat niet kopen, het is veel te warm. Ze heeft dat toch gekocht, dus ja, nu moeten ze dat allemaal nu opeten. She's very sad. Ik zie nog zitten, nu zak chocola opeten. Ja, het is nog een hele zak, hè. Het is meer dan 40 graden buiten. Zit ze echt tegen uw zin? Hoeveel... Voilà, de familie, de vervangauto, tot zondag. Ja, ik ben net terug in Gent. En dus, wat ga ik nu nog doen? Ik ga die zak legen, ik ga eruit wassen, ik ga me klaarmaken voor de Gentse feesten. Binnen een uurtje is Pieter thuis. Dus jong. Ik ben ondertussen helemaal terug. Het is tijd voor mijn kleine Action shop haul. Ik heb in totaal €27,38 betaald. Nou ga je denken, moet je toch wel een huis kopen in de Action om aan €27 te vragen. Maar kijk, ik heb mee deze box. Ik heb blauw gepakt, dus blauw en zwart forever. Blauw is ook mijn lievelingskleur. En dus die kwam op ja, €15 of zo. Dus dit alles in die zak was maar €12. Can you believe it? Oh my god. Dus ik heb mee. Wij zitten hier echt met te veel muggen. We zitten hier vlak bij het water, dus dat zijn hier al muggen en zilvervisjes. Super ambetant. We proberen elke keer een andere methode en deze keer heb ik citronella gel mee. Dat is dat je gewoon in je hier moet zetten. Hopelijk houdt het hun weg. Ik weet niet wat het gaat helpen, het was goedkoop, dus het was maar 36 cent. Lol, daar kun je niet van sukkelen. Bon, muggen part 2. Wij hebben hier zitten een ding voor in de prijzen te steken. En dat helpt like, wel nog ça va goed tegen muggen. Maar onze vulling was leeg, dus ik heb ook een nieuwe vulling mee. En die vulling is €2,49. Onze microvezeldoekjes voor de vloer waren ook op. Dus ik heb nieuwtjes mee. Dat was €1,49 voor dat doekje. Om in het kuisjaren te blijven. Onze spray was ook op voor de ruit. Dus ik heb nieuwe spray voor de ruit mee. Voor de geïnteresseerde mensen is dat maar raam... Oh my god, er zit een melk mee. Nee, hoe noem je dat? Vlieg. Regalamouche. Piem. Weg, bitch. 79 cent. Oh. Oké, ik heb iets bers op mee. En dat ga ik ze uittesten. Look at this. Dat is iets voor je ruiten te kuisen. Dus dat is een flesje zo. Ook een flesje. En daar hangt een borstel aan en een trekker. Maar dat hangt echt aan één stuk vast. Ik ga dat ze uittesten. Ik ga ze mijn ruiten kuisen daarmee. Ja, ik heb dat gewoon een mee voor de fun. Ik zou ook graag op mezelf spuiten. Het is bijna warm. Dus ik heb zo'n ding in huis gaan halen. Want ik was 's middags achter mijn eten gegaan in Antwerpen. We zagen zo ineens een dude daarmee op zijn
zelf en op zijn vriendin spuiten. En dat was echt zo van, oh, what the fuck, oké, I need that. En dan vroeg hij zo, moet ik op je ook doen? Ik zei, ja, please, bespuit mij. Oké, sounds wrong as fuck. Maar nee. Met dat, you know. Dus ik had iets van, oké, ik ga dat ook gaan halen. Voor de mensen die zeggen, oh my god, wat een uitvinding. Dat is dus maar 59 cent. Dat doet daar gewoon water in. En dat is zo niet een straal, dat is echt zo... Dat gaat echt zo openlijk. Ik had er ook nog, ik wou eigenlijk dat kopen, maar ik haat batterijen. Ik had ook nog één met zo hier nog een ventilator zo erop. En dan kon je dat batterij in steken en terwijl dat je water spuit, verwaait het water zo nog meer in je gezicht. En waait dat ventilatorke. Ik weet niet hoeveel dan die zijn, maar het zal ook maar iets van een 3 euro zijn. Dus ga dat echt gaan halen in Action. Massas handig. Oké, dan heb ik ook nog 2 aloe vera drankjes mee. Omdat wij dat graag drinken. En ze waren weer op. En ik zag dat staan. Eten in een potje ben ik niet altijd van. Maar allez, soms probeer ik dat wel een keer. Je weet nooit dat je zo'n klein hongerke hebt of zo. En risotto eet ik super graag. Dus ik dacht, risotto in een potje, dat kan gewoon niet goed zijn. Dus ik heb mee wat proberen te zien of ik fout ben of niet. En dan heb ik ook nog een pulledref mee, want die was ook op. Dus dat is mijn Action shop haul. Hey, ik ga de speaker uittesten als het een goeie is. Ik ben vrij benieuwd. Ik hoop van wel, anders ga ik gewoon met mijn fucking kont steken. Want dat is weer weggesmeten geld. Oh my god mensen, ik ben hier buiten op het balkon. Hoe zalig. Gasten, het echt nodig. Oh my god, I love this. Het maakt leuk lawaai. Oh, ja. Oei, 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 oei. Wacht. Shut the fuck up, skapta. Oké, dus. Het werkt, het is leuk en zo, maar ik moet er niet zo proper mee kuis. Je kunt misschien van hier niet zien, maar er zijn wel massa strepen. Oftewel moet ik gewoon mijn systeem nog wat uitdokteren. Maar ja, het is plezant en zo, maar het is tof dat het inderdaad zo voor 2 ruiten is. Oké, het is ondertussen iets voor 12 of zo. Steffi is hier gearriveerd. En wij hebben toevallig alle 2 ons spuitbusje mee. Dus raad ik je wat we gaan doen. Wij gaan mensen gaan nat spuiten op de Gentse feesten. Want het is super warm en iedereen wil natuurlijk wel wat verkoeling gebruiken. Wij bieden dat hier gratis aan. Als de mensen het niet willen, gaan we het niet doen natuurlijk. Maar die het wel gaan geluk hebben. We zijn hier ondertussen 20 minuutjes of zo. We zijn nog geïnterviewd. Ik heb denk ik weer iets dwaas gezegd. Ik weet het al niet eens meer. Het ging over de mannen hier, of ze vervelend zijn. Ik heb gezegd als er een naar mij komt, sla ik hem gewoon. That's all I remember. Voor mij! Deze mensen zien er thirsty uit. Who needs to calm the fuck down? Raad je waar we zitten. In de frituur. €4,50 voor een frikandel speciaal. €4,50. Moet ik erbij. Oké, we zijn nu de weg aan Tom. Aan een paar random mensen dat we op straat hebben gevonden. We hebben ondertussen versterking gevonden. Betere mensen komen niet vinden voor ons flesje aan toe te vertrouwen. Ja. Deze dude spuit gewoon op iedereen, man. I love it. Ja, proficiat heeft net 60 kilometer fiets, deze man. He needs some refreshment. I think I just lost my spuitertje. Gentse feesten 2019. Wij hebben het ondertussen 4:30 gemaakt. Maar de tijd was het ook verloren, want ik ging vroeger naar huis gaan. Het was wel heel plezant. We hebben eigenlijk nergens gebleven. We hebben gewoon heel de tijd van overal naar overal gewandeld. Die mensen van daarnet al meteen komen, dat waren heel toffe mensen. En veel heb ik eigenlijk echt niet te vertellen. We hebben mensen nat gespoten. Sommigen waren er niet zo heel blij mee. Nee, anderen waren er een beetje te blij mee. En wouden enkel maar meer. Hebben we dan ook mooi geskipt. Ja, sommige mensen appreciëren dat wel echt. Maar kijk, mijn stem is te moe. Ik ben ook te moe voor nu nog een hele bijbel of een heel verhaaltje voor het slapen gaan te vertellen. Dus ik ga het hier gewoon afsluiten. Ik hoop dat jullie blij zijn dat ik nog een keer gevlogd heb. Ik zal het wel meer doen. Jullie weten dan de linkjes hieronder staan. Dat er iets is, moet je maar vragen. Moet maar in de comments zetten of zo. Of als je een leuk ideetje hebt. En dat was het dan. Ik ga slapen. Peace out. Peace out. Ik ga zo dit gaan peace. Tot ik er weer...
zal het Iedereen niet zeggen. slaapt Ik zal het al. niet zeggen. Ik zal het niet zeggen. 2, 1. Tot dat kunnen we weer zien. Met of zonder Dank. psjoe psjoe. Of een waaiertje, zeg maar.